Goedenavond. Deze superfan met een hele bijzondere gast die zoveel fans heeft dat het voor ons een enorme klus is geweest om er uiteindelijk 3 uit te zoeken die dan mogen gaan spelen vanavond om de titel superfan. Ik zal ze even aan u voorstellen. Hier zijn de fans. Dit zijn de kandidaten. En hier is de ster van vanavond, de zangeres zonder naam. Dag Mary. Dag Robert. Heel hartelijk welkom hier vanavond. Je ziet het, men is tevreden dat je er bent en dat zijn wij ook. Je bent iemand die zoveel fans heeft, de grootste fanclub van Nederland, zo lang bezig dat het hard tijd wordt dat er nou vanavond eindelijk is een superfan wordt uitgezocht van jou. Ja, dat vind ik ook. Daar hebben ze recht op, want ze hebben al die jaren platen gekocht en gemaakt tot wie ik ben. Prima. Ik zou zeggen, ga lekker zitten. Dan stel ik jou de kandidaten voor die vanavond gaan strijden, hè, om die titel. Ja, succes. Allereerst, Ria van Kasteren. Dag Ria. Dag. Hallo. Daarnaast, Wiljo Hoijmans. En tenslotte, Anneke Dalmulder. Nou, dat kan niet stuk, hè? Waarom? Dat kan niet stuk. Heel veel succes vanavond, jongens. Nou, hartelijk okay. Bedankt. Ja, Mary. Ik zal trouwens maar even zeggen dat, anders dan staat dat zo raar, dat we hebben afgesproken dat ik Mary mag zeggen. Ja, natuurlijk. Ja. Tuurlijk. Hey, het eerste wat ik met je wil bespreken is natuurlijk je gigantische comeback die er ineens is. Ja. Dat waanzinnige succes sinds, wanneer is het eigenlijk begonnen allemaal? Ja, waar niemand van durft te dromen, ook ik niet. Als je dus al bijna 30 jaar platen maakt. Dan ga je eigenlijk een beetje denken aan, ik ga afbouwen. En die gedachte heb ik ook gehad na mijn
ja, ziekbed niet, maar na mijn operaties. Ik denk, nou, van mijn publiek wil ik op deze manier geen afscheid nemen. Ik wil nog een plaatje maken met het risico top of flop. En dat hebben we dan maar te nemen. En het was dus top. En het was direct top. Ja. En tot ik een aanbieding kreeg om eerst te optreden in Paradiso te doen. En ja, van toen af zijn alle hekken van de Dam. Ja, want het is geen geheim hoe oud je bent. 67 inmiddels. Maar ja, ja, maar ik voel me 18. Je voelt je 18 en zo gedraag je ook. Ja, zo gedraag je ook. Maar avond aan avond sta jij toch in het land op te treden. Het schijnt dat je direct na de uitzending er meteen vandoor moet. Moet ik weer weg? Ik heb dus weer een nachtvoorstelling. Ik zit bij heel veel jeugd tegenwoordig in alle discotheken waar ik vroeger dus eigenlijk nooit kwam. Maar ook weer sinds dat Paradiso heb ik, is die jeugd die een beetje schoorvoetend daar tegenover stond, maar toch wel van mijn plaatjes hield, die heb ik over die drempel gekregen. Ja. En dan wou ik ook bij deze de hele jeugd bedanken, want ze hebben 1986 voor mij tot een topjaar gemaakt. Nou, ja. Mooie kan het niet. Je hebt in je hele lange carrière waanzinnig veel platen gemaakt. We hebben hier vanavond een hele grote fan van jou, die al zijn platen heeft meegenomen. Daar gaan we eens even naar kijken. En kandidaten, pas op, want dat wordt meteen de eerste vraag. Goeiedag, zeg. Hij komt net van het van de intocht van carnaval, kom je? Ja, we hebben vanmiddag de intocht daar gehad, ja. Ja. Zeg, wat is nou volgens jou de grootste carnavalskraker die het liefste draait? Desenet Song, Paradiso. Of hoe heet dat andere plaatje, Costa del Sol. Je bent al een tijdje bezig met carnaval, volgens mij. Ja, ik heb vanmiddag al een paar gepakt, ja. Ja. Costa del Sol, goh, zeg, wat toevallig allemaal. Ja. Nou, is het zo dat in deze kruiwagen alle platen zitten die jij ooit hebt gemaakt. Met daarop natuurlijk alle liedjes die je ooit hebt opgenomen. Het ziet er nogal veel uit. Ik heb hier bijvoorbeeld, wat zien we, Live in Paradiso. Nou, die hele bak zit vol. Voor jullie, Ria, Wiljo en Anneke, is de vraag, misschien weet je het uit je hoofd, misschien kun je het een beetje schatten, hoeveel liedjes de zangeres in haar carrière heeft opgenomen. Je kunt kiezen uit drie antwoorden, A, B of C. Een goed antwoord geeft een score van 3 punten. Antwoord A, 415 liedjes. Antwoord B, 575. Of C, 615. Nu druk. 615 denken Ria en Anneke. Wiljo houdt het op 575 en hij deed... Ik weet niet of ik zo hard moet, maar op B moest hij, volgens mij. Dat weet je ook zeker? Ik heb altijd gelezen overal rond de 550. Rond de 550, dan heb je dus snel gerekend. Als het goed is, ik weet het niet, want de enige die dat weet is Meri Servaas zelf. Meri. Nou, Wiljo zit erg warm, maar het is 575 plaatjes inmiddels. Uitstekend. Liedjes dus. Hè. 3 punten voor jou. Veel plezier met carnaval. En neem je platen mee naar huis, verlies ze niet. En laat ze niet buiten staan, want dan ben je ze kwijt, die platen. Meri, hoe kun jij zoveel liedjes opnemen? Woon jij dag en nacht in een studio, in een platenstudio? Nee, ik heb daar een erg fijne knobbel voor. Ik leer ontzettend gauw. Ik ben wat dat betreft een heel goedkoop artiest voor de platenmaatschappijen. Want ik heb geen maanden nodig om een single te maken. Ik neem als ik de studio inga op één middag een LP op. Op één middag? Op één middag. En ik heb dus wat jaartjes geleden heb ik op één dag in Brussel... In een studio heb ik 36 nummers op één dag opgenomen. En toen zei de directeur, je hebt een marathon geleverd. Ja. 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 Ongelooflijk. Dus, ja. Die titel, ja, het is een titel, hè? De koningin van het levenslied, word je altijd genoemd. Dat ben je natuurlijk ook. Jij kan natuurlijk ons het beste vertellen wat een levenslied eigenlijk is. Heeft dat met een smartlab te maken of juist niet? Wat is een smartlab? Kun je dat eens uitleggen? Nou, ik heb dat altijd een heel naar woord gevonden, smartlab. Want dat smartlab zegt eigenlijk niks. Nee. Mijn levensliedjes, die zou ik eigenlijk levenspoëzie willen noemen. Want een smartlab, dat was heel vroeger, misschien zijn er mensen die dat kunnen herinneren. Dan stonden op de kermissen, op de markten, stonden daar zangers, straatzangers. En die hadden dan
aan de muur een hele grote lap hangen met tekeningen. En elke tekening, dat was een regel uit een lied. En als hij dan zong, bijvoorbeeld achter in het stille klooster, dan wees hij met een stok die achter, prent dan waar dat klooster stond. En zo vertelde hij zijn hele liedje via die lap. En dat is een smartlap. Dus dat vind ik in waarde gedaald als ze dat over je liedjes hebben. Want dit is, dit is echt allemaal uit het leven gegrepen. Nou zijn er liedjes, ik noem maar bijvoorbeeld een moederhart. Ik kan de tekst niet meteen voor je ophoesten. Jij zal het beter weten dan ik. Dat heb ik ook op de plaats gezet, want er werd altijd gezegd, het levenslied, dat was van onze grote troubadour Koos Speenhof. Hè? En die zong levensliederen. En toen heb ik eens, omdat ik het een vergelijk wilde maken met mijn liedjes, omdat er vaak verslaggevers waren die zeiden, maak jij met jouw liedjes nou geen wonden open? Toen heb ik gezegd, in Paradiso, dan ga ik om te bewijzen of ik wonden openmaak. Of die beroemde Speenhof. Ja. En toen heb ik daar dus een gedicht van Speenhof gezongen. En als ik het mag vertalen. Ja, dat gaat dus over een jongen. Die heeft verkering met een meisje. En dat meisje zegt. Als je zoveel van me houdt als wat je zegt. Dan moet je naar huis gaan. En je moet het hart van je moeder bij me brengen. En dat hart van je moeder dat geef ik aan mijn hond. En die, dat is vrij cru. Dat is heel, dat vind ik geen levenslied. Hè? Ja. Dat is moord. Ja. Dus hij gaat naar huis. Hij vermoordt inderdaad zijn moeder. Draagt heel zorgvuldig dat moederhart. En rent naar dat meisje om te bewijzen hoe groot zijn liefde is. Hij komt onderweg te vallen. Het hart rolt uit zijn handen. En terwijl hij daar zo ligt, hoort hij ineens dat hart zeggen. Jongen, heb je je pijn gedaan? En dat is... Het hart van zijn moeder. Ja. Zelfs al is het hart vermoord, dan nog klopt dat hart voor een kind. Ja, dat gaat dus heel, dat gaat heel erg ver. En dat was dan het levenslied van Speenhof. Dus dat daar gaan jouw liedjes in ieder geval. Nee, zo, die gaan niet zo ver. Cru doe ik het niet. Nee. Goed, een ander punt dat we hebben geprobeerd, en dat is, je kan het blijven zeggen, zo moeilijk in jouw geval. Er is zoveel te vertellen, we hebben geprobeerd een soort levensverhaal te maken. Laten we daar snel naar kijken. De zangeres zonder naam Privé. Ik ben op 5 augustus 1919 geboren in de Weverstraat in Leiden. Een heel oud straatje. Daar kwam ik als 3-jarig meisje kwam ik te vallen, waardoor ik 9 jaar ziek kwam te liggen. En hier ziet u dan de bedden waar ik als meisje van 8 jaar heb gelegen. Ik ging hier 3 maanden naartoe omdat ik een bleekneusje was. Het waren toen meestal patiënten van beter gesitueerde ouders. En dat is nu gelukkig heel anders. Iedereen kan nu hier terecht. En dan 's morgens om 7:00, dan werden we al naar buiten gereden in de zon. En dan lag je de hele dag te zonnebaden hier. En dan zag je daar beneden, zag je de lorry rijden met de kinderen die weer duinlucht nodig hadden. En ja, ik hoorde dan de zee en zo. En soms waren we wel erg verbrand. Toen ik 14 jaar was, ging ik naar de wolspinnerij, naar de fabriek. En daar verdiende ik 3,50 gulden voor de hele week. En ik kreeg een kwartje zakgeld. En van mijn eerste zakgeld spaarde ik op, liet ik mijn allereerste foto maken. Want er was voor die tijd nooit een foto van mij gemaakt. Want we hadden een groot gezin, er was geen geld voor. Toen ik 15 jaar was, toen ben ik aan een revuegezelschap gegaan. Ik heb toen ook in clubverband dansles genomen, want iedereen wilde, als een toneeluitvoering was geweest, was er altijd bal na. En toen ben ik in clubverband gaan dansen. Maar ik dacht altijd bij mezelf, ik zal nooit gevraagd worden. Ik zal wel altijd een muurbloempje blijven. Want wie wilde nou met een mank meisje dansen? Maar ik danste zo perfect goed dat ik zelfs eerst de prijs ermee won. En ik werd ook nog 2 jaar werd ik assistent van mijn dansleraar. In de oorlog zijn we gevlucht vanwege de hongersnood naar mijn zuster in Kampen. Ik ben daar 2 jaar gebleven en ik heb daar gewerkt als gezinsverzorgster. Onder andere ook in het gezin van de familie Jongman. Hallo Mary.
Ik herinner me nog dat jullie uit Leiden kwamen lopen, je moeder, je zuster en jezelf, omdat Leiden niet te veel eten was en in Kampen wel. Ik herinner me ook nog dat je bij je zuster was en die jullie alle drie niet konden hebben en dat je zodoende als gezinsverzorgster bij mij bent gekomen een hele tijd. Ik had 6 kinderen toen en je hebt het perfect gedaan. Dat de kinderen zelfs herinneren je nog omdat je altijd haldoor schatjes tegen ze zei. Verder is het ook nog wel even te vertellen dat je een keer de witte was bij mij gedaan hebt en die op het gas had gezet en dat je daar een tijk in had gestopt, heel rood, dat mijn hele was naar de knoppen was. Dat vind ik wel even leuk om te vertellen. Maar het hinderde niet hoor, want het is allemaal na de oorlog goed gekomen. Na de oorlog ben ik naar Maastricht vertrokken. Daar ben ik gaan werken met het grote orkest van Nico Slange. Heb daar veel werk gehad, veel orkestjes. Ik heb daar toen ook mijn man ontmoet, Jo. En in 1948, we hebben maar een jaar verkering gehad, ben ik met hem getrouwd. We wonen nu 22 jaar in Stramprooi, vlak bij de Belgische grens. En ik zal het u eventjes laten zien, ja. Hier is de woonkamer. En hier ziet u allemaal de souvenirs wat ik van mijn fans heb gekregen door de jaren heen. Hier ziet u nog een mooi antiek porseleinbeeldje dat ik van Albert Mol heb gekregen toen ik de Gouden Harp kreeg. Ik heb dus Chinees porselein, ik heb veel zilver en veel goudkleurige artikelen allemaal. Ik weet soms niet waar ik het moet zetten. Bij deze wou ik echt nog alle mensen bedanken daarvoor. Dit is dus mijn kantoortje. Hier ziet u al mijn trofeeën en mijn gouden en platina platen. Eigenlijk moet het behangen worden, maar Jo zegt het is al behangen met goud. En hier ziet u dan al mijn grammofoonplaten, plakboeken en fotoalbums van 30 jaar carrière als zangeres zonder naam. Dit is dan onze slaapkamer, die er natuurlijk heel anders uitziet als de slaapkamers toen wij nog kinderen waren. Want we hadden maar 2 slaapkamers waar we met 10 kinderen in moesten slapen. 2 aan het voeteneind, 2 aan het hoofdeind. Maar laat het dan allemaal ellendig zijn geweest. Ik heb ook mooie jaren gekend. En zeer zeker in 1980, toen koningin Juliana me waardig keurde, na 45 jaar jubileum, dat ik ridder in de orde van Oranje Nassau werd. Fantastisch. Dat was even genieten. Ja, leuk. Al die beeldjes die je van al die mensen krijgt. Nou hebben we net 1 kast gezien. Maar ik stel me voor dat in de loop der jaren er kelders en zolders vol mee moeten staan. Ja, ik heb in kantoor heb ik 3 ingebouwde kasten. En daar hebben we wat ik niet meer kan plaatsen daarin gezet. En dan denk ik wel, zou ik een of ander een cadeautje ervan geven. Maar dan voel ik me zo schuldig. Ja. Want ik heb dat gekregen en dan denk ik, ja, dat mag je niet weggeven. Want het is vaak heel goedkoop prulletje, maar met zoveel liefde gegeven. Ja. Dat het heeft voor mij allemaal waarde. En ik kan ook van heel veel dingen onthouden van welk mens ik het gekregen heb. Het moet wel allemaal worden afgestoft natuurlijk, hè, al die spullen. Ja, maar ik zeg wel eens, maak er maar van. Soms 2 keer in het jaar doe ik alles eens uithalen, want het is veel te veel. Het is, ja. Het is een beetje een museum geworden. Je kandidaten krijgen een 2e vraag. Het principe is weer hetzelfde. 3 antwoorden krijgen jullie van me. Het goede antwoord geeft een score van 3 punten. Wiljo heeft er al 3 en het wordt tijd dat jullie er ook even 3 bij krijgen. Als je net hebt opgelet in het levensverhaal, had je kunnen weten, maar misschien weet je het zo al, had je het antwoord kunnen weten op de volgende vraag. Die komt hier. We weten dat Mary Servaas al heel lang zingt, maar hoe lang maakt zij nu carrière onder de naam zangeres zonder naam? Is dat A, 25 jaar, B, 30 jaar of C, 35 jaar? Nu druk. Pum, pum, pum. 30 jaar, zeggen jullie alle 3, Mary? Is dat goed? Ja, het is inderdaad 30 jaar. Het is 30 jaar. 3 punten erbij voor jullie allemaal. Dat was was een gokje voor je, Wiljo. Nou, het was iets meer dan 30, dus ik gokte maar 30. Want ik dacht iets meer 32 jaar.
Nou. Ja, Mary zelf zegt 30. Het is nu, want ik was zelfs het verjaardagscadeau van Johnny Hoes. Oh ja, 57 tot 87. Ja. Hij kreeg mij op zijn verjaardag kreeg hij mij aangeboden. Nou is die naam Zangeres zonder naam. Kun je misschien het beste nog één keer vertellen hoe je daar dan aangekomen bent? Ja, zoals want ik het dus, is een vreemde naam. Ja, zoals ik dus straks zei, werkte ik in veel, met veel orkestjes. En dan was ik in een bar aan het werken en daar traden dan wel eens klanten. Mary, mag ik eens zingen? En vond ik dan goed. Ja. En toen kwam mijn neef, die is ook muzikant en die deed talent scout met Johnny Hoes samen. En die zegt tegen mij, jij werkt nogal overal. Wij zoeken een zanger die dialect... liedjes, het Limburgs dialect, omdat Jo Erens was overleden en dat was de Limburgse troubadour. Ik zei, oh, ik weet wel een, er komt iedereen bij ons orkestje, komt er iemand die liedjes zingen. Dus mijn man en ik naar de jongens naar huis gegaan en we hebben op tape hebben we dat opgenomen, we hebben hem laten zingen. En ik wilde zo graag dat die jongen zou slagen, hè? Zelf dacht ik nooit een grammofoonplaat te maken. En toen begon ik mee te zingen. Ja. Om een beetje kleur aan zijn stem te geven. Oh, toch wel? Ja, dat kleurde mooi kleurde. Van Lou en de Klokken en dan tweestemmig en zo. En ik slaap al zo lang met een Limburger dat ik ook het Limburgs kan spreken. Ja. En toen zijn we dus, is dat bandje naar Johnny Hoes gegaan. Die heeft dat beluisterd. En die stem sprak hem toch niet aan, maar die band liep door. En toen kwam ineens mijn stem. En... daar schrok hij van. Hij zegt, wat is dat? Wat is dat een kind? Nou, zegt mijn neef, dat is een nichtje van mij. Die is al 37 jaar. Hij zegt, nou, dat is een kind, vrouwtje. Dat is zo'n eigenaardige, ondefinieerbare stem. En maar geluisterd en geluisterd op het laatst. Hij zegt, nou, ik ga maar naar bed, zegt hij. Want aan die stem daar kun je geen naam aan geven. En toen werd de zangeres zonder naam. En dat vond ik in het begin heel erg, want ik was als Mary bij mijn eigen naam heel populair. Zeer populair. Ja. Maar ik zou nu de naam niet meer kwijt willen, want zangeres zonder naam, die naam daar rust geen enkele smet op. Heel goed. Ja. Je derde vraag voor de kandidaten. Jullie volgende vraag kun je kiezen A of B. Dus C doet even niet mee, die vergeten we even. Het is ja of nee in dit geval. En je kan weer 3 punten verdienen. Opgelet, hier komt de vraag. Wij weten dat de zangeres altijd opkomt voor iedereen, in het bijzonder voor minderheidsgroepen. Nou wordt zij, stel ze wordt gevraagd om voorzitter te worden van een feministische groepering. A. Ja, zij neemt het aanbod aan, ze doet het. Of B. Nee, ze doet het niet. Je mag nu kiezen. Ria en Anneke, die zeggen, ja hoor, dat doet ze. Die wordt voorzitter van een feministische beweging. En wil jou die hart het op nee? Mary, geef ons de verlossing. Ik zou daar, van de feministen zou ik geen voorzitter willen zijn. Ik vind, je kunt toch wel geëmancipeerd zijn en vrouw blijven. En ik ben toch nog wel een romantisch type dat ik... heel erg leuk vind als een man mij een handkus geeft. Of... oh, ja. Mag ik even? Ja. Ja. Charmant. Vind ik heel charmant. En ik vind je kunt naast de feministen zijn toch echt nog wel vrouw blijven. Dus ik zou niet dat voorzitterschap... doen. Nee. Dat brengt de score voor Wiljo op 9. Die krijgt er 3 punten bij. Jullie blijven allebei op 3 staan. Je gaat uitstekend, Wiljo. Gefeliciteerd vast. Ja. Nou zijn er wel een heleboel andere groeperingen waar je voor inzet. Je hebt ook een heleboel onderscheidingen gehad. Zijn er onderscheidingen te bedenken die jij nog nooit hebt gehad? Ja, dat is de Edison. Ja? Ja. Dat, maar dat is ook wel het enige dan, hè? Dat is het enige wat ik heb. De Gouden Harp, ik heb van de koningin wat natuurlijk... het. Allermooiste is. Hè? In de orde van Oranje. Ja. En veel onder de Virato Award, de Gouden Leeuw. Ik heb zoveel onderscheidingen. Je hebt laatst nog een prachtige onderscheiding gehad, vertel ik je. Heb laatst, ingezet met... ja, ik heb een paar weken geleden heb ik in Amsterdam, omdat ik voor veel minderheidsgroepen me inzet, voor discriminatie, voor alles, voor homoseksuelen, heb ik een onderscheiding gekregen. En dat is een... Gouden driehoek met briljanten.
Prachtig. Ja, prachtig. Ja. Goed, de volgende vraag, daar heb jij mee te maken, Miri. Jij moet gaan kiezen. We gaan eens even kijken wat wij hier allemaal voor jou hebben. Kandidaten, let ook maar even op. Ik zie hier komen een prachtige gedekte tafel met borden, flessen, glazen. Goedenavond trouwens, dames en heren. Wat mag dit voorstellen? Een romantisch diner voor twee. Ik zal het trouwens even uitleggen voor de kandidaten. Jullie kunnen kiezen uit drie dingen. De zangeres heeft, ja, een beetje vreemd, een avond vrij. Dat gebeurt dus nooit, maar stel, het is zo. Dan mag ze kiezen uit drie dingen. Wat doet ze? Allereerst dus een romantisch diner voor twee. Laat ik je even wat inschenken, Mary. Dan kun je daar vast... Oh jee, ik ben wel erg aan het schuimen, zeg. Het gaat er een beetje overheen, maar ja, goed... Het komt uit een goed hart, zullen we maar zeggen. Als ik die op heb, ga ik zingen. Heel goed. Drink even leeg dan graag. Ja? Ga je gang. Daarnaast zien we Nelleke Burg. Hallo. Hallo. Ja, wat stel je voor? Nou, ik heb hier kaarten waarop nonnen staan. En die zijn het symbool voor een nieuwe musical die vanaf november in de theaters te zien is. En het is een hele leuke musical en het gaat over nonnen en het wordt ook gespeeld door nonnen. Wie zijn die nonnen? Het heet Nonsense en die nonnen zijn Sylvia Deleur, Millie Scott, Josine van Dalsem, Alessinje Kaaikamp en ikzelf. En ik wil de zangeres graag een voorstelling aanbieden. Uitstekend, dat is de tweede keuzemogelijkheid. Zien wij hier, ja, een ijshockey zestal heet het geloof ik, ja. Wij bieden de zangeres twee kaartjes aan voor een ijshockeywedstrijd. En dan niet vechten, hè? Nee, dat zullen we niet doen. Nee, hè? Nou, dat doe je trouwens nooit. Dan tevreden houden. Ja, precies. Nou, twee kaartjes voor een ijshockeywedstrijd. Wat doet ze? Dat etentje, de theatervoorstelling van Nelleke Burg of een sportwedstrijd? A, B of C? Druk maar op je knop en dan verschijnt A. Alle drie kiezen jullie voor het etentje. Mary, wat kies jij? Nou, ik ga iedere zondag gezellig met mijn man eten en dat vind ik romantisch. En ijshockey, ja, dat is voor mij een beetje wild. Ik loop ook wel met een stok, maar zo knap als zij het doen, ken ik het niet. Ik zou dan liever genieten van een mooie voorstelling van die speelse staar die allemaal hartstikke goed zijn. Jij kiest de voorstelling? En, ja, dan wil ik theatervoorstelling. Nonsens, waar Nelleke Burg mee kwam. Dank jullie wel allemaal. Dat brengt de score in dit geval niet veel verder, want jullie hadden alle drie mis. Maar hij blijft hetzelfde. Ik zal ze nog even opnoemen. De score zien we hier. 3 punten voor jou, Ria. 9 voor Wiljo aan de kop. En ook Anneke heeft 3 punten verdiend. Mary, jouw sterbeeld, het is een vast onderdeel van het programma, hebben wij haarfijn uitgeplozen. En ik stel voor dat wij onmiddellijk overschakelen naar Fata Morgana. De zangeres zonder naam is geboren op 5 augustus en is net als Lucille Ball, Jackie Onassis, Alfred Hitchcock en prinses Irene een leeuw. De leeuwin is een ware heerseres die anderen graag vertelt hoe iets wel of niet moet. Maar zij doet dit met zoveel ontwapenende charme dat niemand er aanstoot aan neemt. Haar trotse en waardige ego is heel kwetsbaar. Ijdelheid is haar Achillespees. Maar benader haar maar met bewondering en respect en gun de leeuwin haar ijdelheid. Zelden zal u haar thuis aantreffen in een slordige huisjapon met krulspelden in het haar en een dikke laag crème op het gezicht. Niet dat zij niets aan haar uiterlijk doet, want de typische leeuwvrouw zal uren aan haar make-up en een fortuin aan cosmetica besteden. Haar kapsel laat zij liever doen. Het gevoel vertroeteld te worden doet iedere leeuw namelijk wel iets. Haar smaak is meestal uitmuntend, zij het wat duur. Wat huwelijkstrouw betreft houdt ze zich aan haar motto, ik ben net zo trouw als jij. Haar levenspartner moet niet jaloers zijn wanneer zij zich eens te buiten gaat aan een onschuldige flirt. Ze heeft namelijk sterk de behoefte aan bewijs dat zij bewonderenswaard is. Probeer als haar levenspartner zijnde echter niet hetzelfde te doen en te flirten met een van haar vriendinnen. Want wanneer de leeuwin zich bedreigd voelt, zal zij op niet mis te verstaande wijze haar tanden laten zien. Een tip voor de leeuw voor de komende weken.
Het kan een ingewikkelde maand worden en omstreeks de 10e loopt u financieel risico. Aan het eind van de maand maart zit er echter een meevaller in. Nou, klopt dat een beetje? Er zit veel waarheid in. Ik ben ijdel, maar ik geloof iedere vrouw dat wel heeft en de mannen ook hoor. Zijn ook ijdel. En trouw ben ik. Ik heb graag alles netjes, ook thuis, alles schoon. En ik presenteer me graag heel netjes aan het publiek. En, als ik kwaad word, inderdaad, dan moet je oppassen. Dan laat ik niet alleen mijn tanden zien, maar dan zou ik ook wel eens als een echte leeuw... Even de nagels uitslaan. Ja. En dan ben ik ook echt kwaad. Nou... Kandidaten, we gaan weer eens even spelen. Misschien hebben jullie de nodige informatie gekregen om de volgende vraag goed te beantwoorden. Het is een karaktervraag. Je hebt de keuze uit A of B. Het is weer een ja of nee vraag. Zolang haar carrière duurt, wordt de zangeres al geïmiteerd. Er zijn ook mensen die wel eens een persiflage van haar maken. Dus daar eigenlijk een hele eigen draai aan geven. Een imitatie is exact zoals de zangeres doet. Een persiflage is, ja... Iemand die dat op zijn eigen manier iets verandert. Nou is de vraag A, ja, zij vindt dit leuk. B, nee, zij vindt dit niet leuk, zo'n persiflage. Nu drukken. Ja, zij vindt dit leuk. Denken ze alle drie? Nou, ik vind de imitatie vind ik leuk. Omdat het wordt vaak door heel veel mannen gedaan en heel knap. Mm-hmm. En, waarom eigenlijk door mannen? Ja, ik weet het niet. Dat weet ik niet. Maar ze doen het heel knap. Wat ik niet leuk vind, dat zijn persiflages zoals bijvoorbeeld momenteel André van Duin doet. Dat kan ik als collega niet appreciëren. Eskimo. Want het is een man die zoveel capaciteit heeft. Dus echt wel een andere naam had kunnen bedenken als mijn naam te gebruiken. Want ik vind dat hij mijn naam verkracht heeft. Dus, in dit geval, ja... In dit geval blijft de score gelijk. Jullie hebben geen punten verdiend. De zangeres vindt het niet leuk. De score blijft 3 voor Ria en Anneke. En Wiljo nog steeds aan de leiding met 9. Er moet direct iets gaan gebeuren. Ja, imitatie vind je dus leuk. We hebben iets leuks voor jou. We gaan kijken naar Chris Ooms als de zangeres zonder naam. Nog steeds is vader niet thuis, omdat hij het weet nog verdrinkt. Dan rent plots het kind door de kant en hoort in een kroeg vader stem. Het pakt hem bedeesd bij zijn man en vraagt dan met bevende stem. Ach, Chris Ooms. Bijzondere is ook dat zelfs die stemmen heel erg op elkaar lijken. Dat ja, gek echt, hè? Ja. We gaan eens kijken of jullie kandidaten de zangeres nou echt goed kennen. De volgende karaktervraag krijg je. Je kunt weer kiezen uit A, B of C. Stel, ze wordt uitgenodigd voor een belangrijk diner, maar haar man is toevallig verhinderd. Nu moet ze zich laten begeleiden door iemand, dat is gewoon gezelliger om mee te praten. Een tafelheer, hè, die heb je er dan bij. Laat zij zich begeleiden A, door Jos Brink, B, door Hans van Mierlo of C, door Anton Geesink. Nu drukken.
Ria en Wiljo denken Jos Brink. En Anneke houdt het op Hans van Mierlo. Mary, jij gaat gezellig eten. En ja, je man die kan ineens niet. Nou, je gaat snel naar de telefoon en je belt iemand op. Wie is dat? Ja, met Jos is natuurlijk erg leuk. En met Hans van Mierlo ben ik bang dat ik een beetje over politiek ga beginnen. Omdat ik vaak met een hele hoop dingen niet eens ben. En dan zou ik zeer zeker aan tafel een gesprek met hem hebben. Om te kijken of er in het huidige kabinet niet een nieuwe minister Drees gevonden kan worden. Die echt voor de oude mensen iets gaat doen. En de laatste maanden met mijn optredens heb ik veel bodyguards nodig, dus ik pak Anton Geesing. Zee! Die bodyguards, die heb je dus nodig vanwege dat waanzinnige optreden wat je doet. Wat ben je nou in de toekomst van plan? Je hebt nu dit allemaal achter de rug, je zit er middenin. Ben je plannen aan het maken? Nou, ik moet natuurlijk wel gaan denken aan mijn leeftijd. En hoewel mijn stem best nog goed is, hoor. Maar ik moet toch niet straks als een oud zielig vrouwtje de bühnen op gaan als ze zeggen, oh Germ, kijk, die is, hè. Ja. Dus dat wil ik niet. Dat moeten we niet hebben. Dus ik heb dus wel plannen om zo stilletjes aan afscheidstournee te gaan doen. Maar ja, dat afscheidstournee, dat kan misschien wel 5-6 jaar duren. Ja. We gaan het nu niet hebben over de carrière die je nog gaat hebben. Je afscheidscarrière van een jaar of 40 die nu gaat beginnen. Maar we gaan het hebben over je verleden, je carrière die je achter de rug hebt. En dat gaan we doen in de carrière-ronde. Zo, dan is nu het moment gekomen dat ik eens even met jullie kan kennismaken, Ria. Ik heb je nog helemaal niet gesproken en je zit hier al de hele tijd. Vertel eens even, je bent fan van de zangeres. Wat betekent dat in de praktijk voor jou? Nou, het betekent heel erg veel voor mij. Zoals? Ik hou heel veel van Mary. Als ik ooit tegenvallers heb, nou, dat vind ik verschrikkelijk. Ik ben ooit naar Los vast geweest. Heb ik daar 1,5 uur in de regen gestaan. En net toen ik bijna binnen mocht, toen gingen de deuren dicht. Ik heb gejankt als een baby. Eerlijk waar. Nou, mijn hele dag was kapot. Dan verdien je het wel dat je hier vanavond recht tegenover me zit. Goed, veel succes in de carrière-ronde direct. Dankjewel. De punten kun je gebruiken. Komen bij Wiljo. Wiljo, jij weet waarschijnlijk alles van de. Nou, alles, dat mag je nooit zeggen, maar... Nee. Ik weet gelukkig heel veel van de zangeres. Wat weet je allemaal? Nou, van haar eten tot haar lievelingsbloemen. En van de bloemen tot haar jurk. En van de jurken tot de prulletjes in huis. Ja. En het is zo, ik ben dol op de spullen in huis. En daardoor heb ik ook een huisje naast het huis van mijn ouders laten zetten. Omdat ik dezelfde spullen als Mary wilde hebben. En ik heb nu heel veel spullen die Mary heeft. Een huisje naast je ouders? Ja, want ik ben dus de hele dag met de zangeres zonder naam bezig. Met haar platen dus. En met haar image als zangeres zonder naam. Ja, daar ben ik gewoon gek op. En dat kun je het beste in een huisje doen. En dat heb ik dus... moet ik dat even laten zien? Laat maar even in een zien. Huisje heb ik foto's bij me. En dit daar is zit in het huisje. Zien we dat? Op de bank met enkele van de collectie platen. Enkele van de collectie. Op twee plaatjes na heb ik alles. Van de eerste 78 toerenplaat tot de laatste videoband. Alles, alles, alles. En ik zoek ook alle rommelmarkten en snuffelmarkten af naar oude platen. Want ja, anders kon ik ze niet meer krijgen. En de zangeres, ja, zo. Nou, je hebt het wel duidelijk gemaakt, dacht ik zo. Heel veel succes in de carrière-ronde. Je wilde groeten doen? Ja. Aan Mary nu? De groeten doen aan alle bezoekers van dagverblijf voor ouderen, de harmonica uit Zaltbommel. Ja, dat is heel fijn. Want daar werk ik. Daar werk je? Ik ben groepsleider bij geestelijke gehandicapten en die zou ik even de groeten doen. En oh, dat is prima, doe dat maar even. Hallo. Jongens, de groeten allemaal. Nou. Succes. Anneke. Ja, Robert. Ja, vertel eens wat. Nou, zoals Wiljo natuurlijk, er is daar maar één op de aarde en daar... Hoop ik dat zangeres zonder naam heel erg blij mee is, want zo is er niemand. Ik zou de zangeres zonder naam in het rijtje willen zetten bij mijn moeder en mijn schoonmoeder.
Ik hou van hem met heel mijn hart. Ik ben misschien iets minder vurig als Wiljo. Maar ik denk dat ik net zoveel van houd. Ja. En dat zal het. Ja. Maar ben je nou... je bent bijvoorbeeld getrouwd? Ik ben getrouwd. Ik heb 2 kinderen. En hoe vinden die dat? Houden die ook van de zangeres? Nou, mijn man is er... hij vindt het leuk als ik een plaatje draai. Hij zal niet zeggen, zet een plaatje op. Doe ik toch wel. Maar hij zal er niet om vragen. Mijn zoon die vindt het ook wel leuk. Draait misschien liever normaal, maar dat kan het heel goed samen gaan. Hè, met Rock and Round the Clock draaien we samen. Wie weet, dan swingen we op weg. Maar voor de rest vind ik het een ontzettende lieve vrouw. Een enorme goede vakvrouw en een geweldige zangeres. Helemaal duidelijk gemaakt. En ik wil ook graag de groetjes doen aan alle mensen in de hele wereld. Oh, dat lijkt me prima. Dan hebben we meteen iedereen gehad. Jullie kunnen weer 3 punten verdienen als je het goed hebt. Is het fout, helaas, dan krijg je niks. Dat is jammer. Ik heb hier iets bijzonders. Wiljo, jij had het net al over 78 toerenplaten. Ik heb hier de eerste plaat van de zangeres die ooit is uitgebracht. Het staat erop, het kindergebed. Ik doe er even heel voorzichtig mee. Nou is de vraag aan jullie niet... iets over deze plaat, maar ik wil graag de titel van haar tweede plaat van jullie weten. Dat was ook een 78 toerenplaat. Schrijf maar op. De titel van de tweede plaat van de zangeres. Ik ga papi tegemoet. Het hutje in de duinen. Wiljo, die houdt zich blanco, dat is jammer. Ik heb hem hier. Wat staat erop? Ik ga papi tegemoet. Ik ga papi tegemoet. En dat zijn 3 punten voor Ria. Heel goed. Was hetzelfde liedje? Het is hetzelfde liedje, alleen onder een andere titel uitgebracht. Ik begin dus de eerste regel van... In een hutje in de duinen. Ja. Dat is... In een hutje in de duinen. Zullen we het goed rekenen? We maken er een puinhoop van vanavond. Anneke krijgt er gewoon 3 punten bij. We kijken even naar de stand. Die wordt inmiddels 6 voor Ria. Wiljo staat op 9. En Anneke is ook lekker bijgekomen op 6 punten. Prima, kon je ook wel gebruiken. Ik heb hier de eerste gouden plaat van de zangeres. Nou is de vraag. Je kan het weer opschrijven. Je kan 3 punten verdienen. Wat is de titel van de single voor wie ze die gouden plaat kreeg? En... in welk jaar werd die uitgereikt? Ik wil dus 2 dingen weten. De titel van de single waar ze deze gouden plaat mee verdiende en het jaartal. Nu opschrijven. De eerste gouden plaat. Ja, wat ga je nu veranderen? Zet hem maar snel neer. Ja, het is echt afgelopen nu. Het is echt afgelopen, het is jammer. Mexico 1970, ach vaderlief 1960... Ach, vaderlief 1958. We hebben een fragment en daar gaan we snel naar kijken. Dat was in ieder geval goed. Maar, de titel is goed, maar is het jaartal ook goed? Nou, staat hier onderkeurig een bordje en er staat op 4 september 1961. En dat hadden jullie alle drie fout. Ach, vader lief, 1961, dit is het levende bewijs, dames en heren fans. Het is jammer, geen punten verdiend. De laatste vraag ga ik meteen aan jullie stellen. Die vraag zal uitmaken wie superfan wordt. Want jullie kunnen nog gelijk komen als ze naar de stand kijken. 3 punten verdienen voor jullie. En we hebben een extra vraag. Dus concentratie, pak de viltstift, denk goed na en schrijf het op. Hier komt die laatste vraag. De zangeres trad ooit op met een protestlied gericht aan een Amerikaanse schoonheidskoningin die tegen de homofielen ten strijde trok. Wat is de naam van deze vrouw? En dan wil ik de voornaam en de achternaam. En in welk jaar was dat? De complete naam van die vrouw en het jaar waarin dat protestlied werd gezongen. Klaar?
Anita Bryant, 1975, 1970. Wat heb je er nou van? 1978. We gaan naar het fragment kijken. Hier komt het. Haar naam is Anita, men noemt haar een diva. Is bekend door haar schoonheid en zang. Maar in geloof en karakter beslist jaren achter. In haar hoofd zit een heel duivels plan. Zij wil vernielen dat leven. Als de God eens gegeven, trekt van leer met de Bijbel ter hand. Hoe laat zich dat rijmen, wil dat homo's verdwijnen. En de vrouw, net als vroeger, slavin van de man. Ja. Anita Bryant, dat klopte inderdaad. Het jaartal ga ik je nu geven. Dat was 1977. Helaas. Ja, jullie zaten, je zat er heel erg. Ja, het zat er één jaartje naast. Maar dat betekent dat de stand blijft zoals hij is. De eindstand is 9 punten voor Wiljo, die hiermee superfan is van de zangeres. Maar wacht even. Jullie krijgen eerst een bloemetje. Anneke. Alsjeblieft, fantastisch. Voor het meedoen, ja. Zeker. Het is raar dat jullie zoveel weten en dat jullie op de foute momenten dan de verkeerde dingen opschrijven. Ik weet niet hoe dat zit. Bedankt voor het meedoen. Het was, ja, 3 hè? Dat hoort zo, ja, tegenwoordig. Ik weet het nooit. 2 of 3 is altijd iets anders. Wiljo, loop je met me mee? Sta maar op, kom op. Want jij hebt het een en ander van ons te goed. Jij bent superfan. Wordt persoonlijk gefeliciteerd. Vond je het toch moeilijk? Ja, hè? Ik weet zoveel. Dat zijn de zenuwen. Dat zijn de zenuwen. De jaartallen was ik allemaal kwijt. Ja, dat zijn de zenuwen. Jij bent nu superfan. Mary, wij gaan direct naar jou kijken. Jij gaat live voor ons optreden. Je moet je natuurlijk even voorbereiden. Ik heb 1 verzoek aan jou. Wil jij alsjeblieft, ja, met normaal, ik weet niet of dat mogelijk is, Rock Around the Clock zingen vanavond? Ja, als het publiek het goed vindt. Ja? Ja? Ja. Succes. Tot zo. Ja, Wiljo, voor jou de prijzen. De prijzenkast gaat nu open. Hier zien we de tovenaar met de bekende prijs inmiddels. Ja hoor, dat is hem. De gouden plaat. Alsjeblieft. Superfan van de zangeres zonder naam 1986-1987. Die is voor jou. Hou hem even zo, dan kunnen we hem allemaal bekijken. Ja? Prachtig. Geef hem maar terug aan de tovenaar, want dit is niet alles. Ook de video... Super 8 camera krijg jij van ons en daarmee meteen het recht om het live concert van de zangeres wat we gaan zien op te nemen. Nou, ook dat krijg jij. En ik heb nog een vraag aan jou. Je vindt het vast leuk om het concert zelf aan te kondigen op je geheel eigen wezen. Nou, ik zou zeggen, hier komt dan de allerbeste zangeres die Nederland ooit kent en ooit zal zullen kennen. Onze eigen zangeres zonder naam. De zangeres, de enige zangeres met het hart. Kom de liefde in gevaar, blijf toch
gebrek aan liefde voor elkaar. Maak geen vele huisgezinnen vaak het leven onnodig zwaar. Samen toen naar Roemba, en ja, nee, Roemba is al.
zal er altijd blijven wonen. Geen andere land een groot cadeau. Ja, het blijven steeds bevoren, want ik heb mijn hart verloren in het mooie Mexico. Mexico, Mexico. O, land van al mijn dromen. Met je gitaarmuziek bracht je de romantiek voor hem en mij. Mexico, Mexico. Ik blijf er altijd wonen. Je bent me alles waard, een paradijs zo waard, ja dat ben jij. Superfan voor vanavond. We zijn terug op 4 april. Dan is de stergast André Hazes. Tot dan. Dag.